Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In het kader van de 80-jarige bevrijding van Overloon en Venray in oktober besteden we in Venray van Toen in de komende maanden aandacht aan een serie getuigenverhalen van burgers uit de regio. Zij vertellen over uiteenlopende oorlogsgebeurtenissen, vaak emotioneel, maar ieder op zijn of haar eigen manier. Helaas zijn deze burgers al overleden, maar hun getuigenissen zijn bewaard gebleven. Kijkt u mee naar een indrukwekkend verhaal. Truus, kun je even vertellen wie je bent, hoe oud je bent en waar je woonde in 1944? Jazeker. Ik was toen 10 jaar, woonde op de Servaasjeweg. We waren een groot gezin, oudste van de 11. Grootmoeder nog bij ons en de ouders. Dus 14 personen. En dat was eind oktober 1944. Ja. Wanneer begon het voor jullie eigenlijk een beetje gevaarlijk te worden in oktober 1944? Toen kwamen wel die evacuees al zo overal verzeild. Bij de gezinnen aankloppen hoor, voor onderdak. Welke evacuees? Van Overloon meest, ja. En nu de Spurkt hebben we er gehad. En kwamen die gewoon bij jullie aanlopen? Ja, die vroegen ze wel. En ja, ook met het vierde paard. En die moesten ook onderdak hebben. Die kwamen met paard en kar. En hadden jullie er plaats voor? Ja, met miekenplaats wel. Dat moest wel. Want we kunnen ze niet buiten laten staan, hoor. Dat doen we niet. En daar kookte ik ook voor. Maar toen hadden jullie ook al schuilkelders. Ja, het was ook gewoon onder een opkamer. En daar zaten we met, van tevoren, toen die evacuees kwamen, daar zaten we met 47 man in. En er waren 27 kinderen, waar ik de oudste van was. En mijn broertje dan, was een 3 maanden oud, stond in de wieg. En grootmoeder heeft nog lang in de kamer in bed gelegen, toen de oorlog eigenlijk dan al tot afbrandde. Heeft ze een paar nachten in de kelder gezeten. Kun je omschrijven hoe het in de kelder was met die 47 man? Ging dat? Was daar wel ruimte? Ja, we zaten gewoon op elkaar, op de trap. Kleine die kropen op de trap gewoon. En ik kookte voor hun. Ik moest er mee uit en grote ketenspap en vanillepap voornamelijk. Dus de kleine geer. Toen op een gegeven moment kwamen de Duitsers bij jullie op de boerderij. Wat kwamen die zeggen? Ja, die niet veel zeggen. Die wouden onderdak hebben. Die moesten eerst blijven. En de moeder die deed ja, het erpelbrooi voor hun, eierbakken. Het was altijd gewoon de zoete inval. Van de Duitsers? Van de Duitsers. En die dat ook heel, ja, moeder vond het heel gewoon. Dus met andere woorden, jullie hebben nog voor de Duitsers gekookt? Ja. En wat vonden ze daarvan? Ja, die waren ook heel ongelukkig hoor. Er was er ook een B van 18 jaar, die buiten daar op de plaats doodgeschoten weer. We doen het ook niet voor een eigen zitten. We moeten. Op een gegeven moment toen kwamen de Duitsers jullie waarschuwen dat je de ramen dicht moest doen. Wat was dat? Ja, dat is ook eerst gebeurd. Ja. Toen, omdat ze daar de kerktoren lieten toespringen, de watermeulen in Servaas. En bij de Kruidpers dan, waar ik dan met je getrouwd ben, dan is ook gesprongen toen.
Toen kwamen ze waarschuwen. Waarvoor kwamen ze waarschuwen? Wat gingen ze bij jullie daar in de buurt opblazen dan? Ja, die schouw voornamelijk. Ja, die moest weg, die blazen ze op. Wat voor schoorsteen was dat? Ja, een hele hoge. Ik geloof 21 of 21, tussen 21 en 30 meter. En en we moesten de vensters dichtmaken. En toen lag grootmoeder nog gewoon in de kamer, in bed. Wel ver van de raam af. Maar we gingen achter in de keuken. We hadden twee, een voorkeuken en een achterkeuken. Dat we een beetje beschut zaten. Maar toen het zo ging, toen vlogen alle ruiten er toch uit. Het was een harde knal. Heel hard. Mijn grootmoeder die schrok zo. Want ze wreef over de sprei en toen zei ze van, wat is het toch allemaal, wat is dat? Toen zei ze moeder, dat is glas, nog glas van de ramen. Maar ja, die begreep het niet allemaal meer, maar wij wel, want zelfs liever roken in de hoek, in de keuken stond dat. Met de kandelaar, met de kers aan, moesten we s'avonds uit verdorven gebed bidden op de knieën. En dat viel er niet af. En de kersenlucht er wel. En het schepje stond er nog met die vrouwke erop. Viel er niet af. Heel, heel, heel wonderlijk. En wat hadden toen met oma gedaan? Oma, die hebben we toen uit bed gehaald. Toen hebben ze naar de kelder gebracht. Ja. Dat ging niet anders meer. Weer het toen te gevaarlijk? Ja, toen weer te gevaarlijk, ja. Maar we zaten toch bij elkaar. Dus Karel klinste dan in de wieg nog. Moeder stopte het geld onder in het bedje, onder zijn matrasje. Dan zei het goed, menden ze. Maar dat was ook niet zo. Toen weer het heikel in Venray. En wat is er toen met de boerderij gebeurd? Ja, die is toen aangeschoten, die is afgebrand. Toen vluchtten we wel. Toen vluchtten we naar buiten naar de kelder. En vader zei tegen moeder van tevoren, als er iets gebeurt, dan moeten we naar Servaas gaan, zei ze. Maar moeder, die woonde een grootvader van de andere kant. Van vaders vader leefde ook nog. Maar toen kwamen we door, maar daar konden we niet meer bij. Die zaten ook vol. Ik ga nog heel even terug naar de schuilkelder in huis. Ja. Was dat een veilige kelder? Nee, dat was maar een plafond van gewoon cement en door hebben we door een planken vloer voor die opkamer waar we sliepen. Dat was alles. En er zat de trap, dat was de loek waar we in de kelder gingen. Die moest dan opgezet worden. Dus dat was niet zo'n veilige kelder? Nee. En daar zaten jullie in? Met 47. En toen brak de brand uit? Ja, toen brak de brand uit, ja. En hoe is het eruit gekomen? Ja, dat kunnen we ons niet voorstellen, hoe dat je dat gedaan hebt. We zijn wel achteruit gegaan. Met vuur was het al in branden. We zijn achteruit gegaan om naar de andere kelder te gaan. De buitenkelder. En toen kwam de buiten in de Buitenkelder, ja. Waar het voorraad in zat, ja. Ja. En kunnen dan omschrijven hoe zo'n buitenkelder dan eruit zag, eerst en daarna? Ja, niet veel beter. Dat was eigenlijk iets van niks voor. Dan was de huiskelder eigenlijk nog beter, omdat je ook nog een dak boven de kop had. En dat was ook maar van zand en wat holt, plank en stroo erover. Niks anders. En zo zaten jullie gewoon buiten in de grond? Ja, maar niet lang hoor. Dat is op dezelfde dag nog uitgegaan. Ja? Ja. En toen we ze allemaal bij elkaar gaan, want als jongens die woonden ook nog de verkens eruit halen. En terug naar de stal lopen. En we gaan buiten, hebben we zo'n kleine durkjes. En dan woonden die twee, dus een andere en Piet, die woonden door die verkens eruit jagen. En dus vader erheen en kom jongens eruit, want de verkens lopen toch weer terug. Die lopen toch tegen de brand, tegen het vuur in. Maar wat willen jullie? Die moeten eruit en die verbranden. Och, die gaan er zo'n jammer met. Maar op slot van zaken, vader kost het toch bezig kregen. Dus kwamen we toch terug.
En zo, ja, daar hebben we verder, alles was weg. Toen de boerderij in brand stond, dus toen hadden jullie dus één dag buiten in het silo geleefd. Nee, nog niet. We zijn nog na de middag zijn we weggegaan. Voor de middag schoot Suzanne en toen kwam zijn vader bij ons. Maar hij kon ook niks meer helpen om uit het huis te halen. Hij zei van, kom, je gaat maar naar zijn vader, zei hij tegen zijn moeder. Maar die ging de andere kant op. Nee, we gaan naar grootvader, zei ze tegen mij. En toen zei oom Graat van, was dan oom van mij. Toen zei hij van, laat mij maar over de weg gaan met grootmoeder. En mij is niks verspuld, zei hij zo. En nou wel. En toen zei de vader van, en stond er aan de gavel buiten. En toen zei hij van, doe de luier aan. We gaan luiers nog wat. En loop ik over de weg voor het, net als het Rode Kruisaal, het werd wel. een beetje redding te zoeken van, als ze overkwamen. Dus... Dat ze wisten dat wij in Noord zaten. Gingen wij door de graaf. En ben jij Kareltje bezig? Ja, ik onder de neer en een Snelly, allebei. De wieg is doorgebleven. Hebben we niet meer. En jullie bent... In de graaf gegaan. Dat kostte direct in de graaf, dat bij grootvader. En waarom door het dat? Ja, de kogels die vlogen gewoon in de graafkanten. Zagen ze gewoon neerknallen hoor. Ja, echt helemaal gebukt hoor. Helemaal gebukt. Ja. Met 11 kinderen? Ja. Ja. En hoe was uw moeder eronder? Ja, die riep wel mee van, ja, die had het zelf ook moeilijk hoor. Die riep al, leef Kareltje nog, Truus? Ja, alles is goed, dat sluipt, zei ik. We kwamen wel weer even naar Suus, hoor. Toen zagen we hoe het eruit zag. Daar moesten we er even overheen. En toen zien we daar over de weg, zien we op de plaats gewoon. En toen leed daar al op een lier, weet ik niet, of het een Duitser was of een Engelse, weet ik niet. Die leed daar al en doodgeschoten was. Dat kan ik me goed herinneren. En toen zien we bij de eerste poort naar de boerderij gegaan. Op Servaas. We hadden niks meer te eten. Dat was het ergste. En net zoals Karel, en ja, dan moest nog wat te drinken hebben. En dan vader dan naar de wei. De koeien liepen er nog wel een paar bij op Servaas in de wei. Dan ging de melk, die ging je melken. En in een vnaderhaai kan je kennen of een fles of dat gaven ze wel af. Ook in de zaadvuur van Venrooy. En dan ging je appelrapen, wortelen, stond er nog. Die kosten we, ja, die was een beetje onder een kraan, was er ook wel in de kelder. Maar WC nieuw hoor. Alles ging in een grote ton. Ja, dat was verschrikkelijk. Er waren ook mensen die wel eten hadden. Ja, die nog wel wat hadden, ja. We kregen mee een keursje van mikken, brood en spekzwartjes. Ja, echt groene spekzwartjes. Of dat nog van de keuken kwam van Servaas, dat weet ik niet. Maar die hebben wij opgeknauwd hier. Zie je die situatie nog mij voor zo? Ja. En wat denkt u dan? Ik heb er ook van gedroomd. Heel veel. Daarna, ja. Dan zag je de situatie weer ver. Ja. Ik kan me nog mee niet meer horen. Het is gewoon zo. Ja. Ja. En waar groot mijn moeder was. Want? Ja, dat was een lief mens en ik was niks meer voor doen. Echt niet. Was heel zielig. Ja. 87. En die zaten ook nog tussen al de ierland in? Ja. En dan zei ze wel, wat is dat toch allemaal? Wat is dat toch allemaal, ja. Ja, grootmoeder die zei niks. Ja, niks meer. Begreep ze het niet? Nee, begreep ze niet meer. Maar wel dat ze schouwde een moes. Ja. Ja. Toen moesten, na een aantal dagen, Ja. wat is er toen gebeurd? Toen kwamen ze zeggen dat Servaas ontruimd moest worden. Alles moest weg. En ja, toen kwamen gewoon de vrachten, de auto's kwamen. En
En weer ze opgeladen, de kinderen allemaal. En grootmoeder ook. En toen kon ik er, dus vader, ik zie mijn vader naar Sint-Anne gelopen. Binnen de deur. Of de Akkerweg. Samen met hem. En toen snapte ik er niks meer van. Toen alles was kapot was. En toen begon ik al te zeggen van, waar moeten we nou heen? Waar moeten we straks nou slopen? Waar moeten we straks nou naar huis toe? En we hebben niks. En ja, zei vader, daar kun je allemaal mekken. En daar bukten we samen in. Ja. En toen zijn we in Sint-Anne gekomen. 2 nachten. Daar hebben we op de kolen geslopen. Ik ga je nog heel even terug naar Sint-Anna. Ja. Dus daar kreeg je het officieel bericht dat je weg moest. Ja. Toen kwamen die Engelse vrachtwagens. Ja. Wat heeft vader toen gedaan? Ja, toen zei hij, ja, we moeten weg. We zullen maar gaan. Wat vond hij toen er? Ja, en toen stond er buiten in zo'n stoel. Met een stoel voor mensen die dan hulpbehoevend zijn. Oh, dan neem ik met, zit hij, daar zet ik grootmoeder in. En die zat grootmoeder in, mijn grootmoeder wist er ook niks van. Die vindt het gewoon tot hier gewoon dat ze in de stoel gezet weer. Maar toen moest dan op de vrachtwagen en de chauffeur die kwam. En dan pakte ze met er een bijen aan. En de pot was vol. En toen viel hij in de ruit. En toen kreeg ze vader in over zich. Ziet hij, oh nou, dat ook nog, zit hij zo van. En die wreef in zijn gezicht met de zakdoek schoon en toen weer ze opgeleid in de pot smeet je aan de kant tegen de muur neer. Dat is niet metgegaan, dat weet ik nog wel. En dat 2 mensen daarbij en tante van mij in trek te nemen. En toen was die afgebrand. Kijk, dat kreeg je dan wel. En toen zijn we gewoon naar Deurne naar de Mernd gegaan. De chauffeur zei, ja, daar gaan we verder. We zullen toch een plaats voor jullie moeten zoeken. En toen ging hij er op de Mernd en die pakte grootmoeder met zijn vader door helpen dan eraf. En ze hadden ze er midden op de Mernd neer. Weet er allemaal af. Als moeder, ja. Wie allemaal? De kinderen allemaal. Alle 11. En Keizer Karel neer, maar Snelly. En toen schreeuwde vader. Toen viel de kiepzaal en toen kreeg ik te woord. Echt wel. Toen zei je, nou weet ik het niet meer. Je was al zo flink, altijd. Maar toen niet. En jullie stonden er met vader en moeder en grootmoeder en 11 kinderen? 14 personen stonden midden op de Mernd. En niemand hielp? Niemand, er was niks te zien. Er was niemand te zien. Ja, dat was al laat. Het was bijna in het donker. Er was niks te zien. En dat is wel het goed bijgebleven? Dat is me wel goed bijgebleven, ja. Hadden er ook nog mee last van, dat goed vader er zo ziet? Ja, zo wel. Ja, wel. Dat wel. Zo was je wel een heel uur. Toen stond hij in Deurne op de markt. Ja. Je hebt net verteld hoe het met vader was. Ja. Wat is er toen gebeurd? We zijn gewoon het dorp ingegaan, in Deurne, bij een bakker. En dat was nog op. En gewoon aangeklopt. Wat moeten we beginnen? En toen zei hij van, ja, je kunt er wel wat hier laten. We hebben wel plaats en ik heb ook wel wat voor de kleinen. En ja, dan moet je al direct helpen. En toen hebben we door die tante dan nog opgebeld. Van een zus van een moeder dan. En die zei van, ja, je gaat maar door en doorheen worden meegesmet vrede toen. Die omgang hebben. Ook vriendinnen en ja, zo hebben ze ons een beetje verdeeld op 5 plaatsen. Grootmoeder en vader en moeder en de jongste 3, die gingen op Biddenbekker. Zie je ook nog ontluust van tevoren of iets? Nee, mooi is vader niet. Waarom niet? Toen de vrachtwagen er stilhield, toen zeiden ze van, dan gaan we naar Liesel. Daar ga ik niet heen, zei vader. Ja, waarom niet?
ja, dan weer dan het nieuws en zo. Nee, want het hebben we van tevoren al metgemaakt met grootmoeder. Als dat moest gebeuren, dat was toen in de Noorden ook al waar. Dat de boeters van Servaas dat doen bij de mannen en de nonnen bij de vrouwen. Op de Messessenweg en zo. Dat doe ik niet, want er was zo'n speul geweest toen met grootmoeder. Nee, dat doe ik ook absoluut niet in. Kwam het ook een beetje dat vader een beetje emotioneel? Ja, die wil je zo niet, dat wil je dus niet meer aandoen. Gewoon van, ik bepaal het zelf wel, wat ik doe. Ja. Dus het was bij hem op? Het was op, ja, gewoon op. Ja. Hij zei van, ik red me wel. Ik klop wel ergens anders aan. We gaan hier van de vrachtwagen, laat eens maar gaan. Ja, we hebben toch wel echt elend gehad. Allemaal uit elkaar. Maar ja, later ging dat toch wel wat beter. Verder ging de boer op. Weet je, die begon te klagen allemaal. Hoor. Ja, moeten ze te eten geven en we kregen er niks voor. En ja, en dan ging de boer op en dan bracht je weer wat eieren en dan weer een stukje spek, hij ergens wat gekregen en bakt dat dan weer in de pan. Dat hebben de jongens scheren en weet je wel. Dus jullie hadden die deuren nog steeds niks? We hadden toen nog niks neer, helemaal niks. Wat hadden dan wel? Ja, onderdak. Meer niet. Meer niet, echt niet. Je had dus helemaal niks, maar ook niet van uit verre nog iets mee kunnen nemen? Nee, niks mee kunnen nemen. Nog geen hemd, geen ondergoed, geen bokstof. En ook geen geld? Ook geen geld. Want? Nee. Waar was dat gebleven? Ja, dat hebben ze weggehaald. En dat was weg. Was dat? Als vader zijn eigen knip, die hij nog in het huis. Daar zat dan, zal nog wel wat in gezeten hebben, denk ik. Want dat weet ik zoveel niet. Dat was ook alles. Dan waren je elke dag op pad? Iedere dag. Iedere dag. 's Middags begon ik en dan was het weer huilen als ik er wegging. En je komt er vanavond terug, beliefde bij me slopen. Ja, de mechjes vooral wel. De jongens die onder me kwamen, die twee, die waren dan 12, 11 hoor. Die zaten zich er beter door. Maar toen kwamen we, en hebben we nog die en de smie, ging ook nog al, maar toen begon het. Die zat op een plaats die, dat was ook alweer de tweede plaats voor hun. Daar zaten ze bij Urbrugge dan. En toen moest ze ook al weg. En toen moest ze daarachter, hoe moet ik dat zeggen, helemaal achteraf. En dat was een heel akelig gezin. Dan hadden ze 3 jongens aan die. En die kwamen een keer met, die was missendiener en die kwamen een keer met hosties thuis. Hij weggehaald. Hier, heb je brood, zei als je geen brood hebt. Weet wel. Ja, dat was toch een rotjong, hoor. Denk je dat je een beetje uitgebuit bent? Ja, ze buiten ons wel uit. Dan zijn ze tegen de vader van, ja, dat kunnen we toch niet allemaal betalen. Ze moeten toch ook eten en ja, dat kregen we wel eens 's middags een boterham. Maar ja, dat kon ze dan ook mee doen. Zei vader of moeder er mij wat van zo? Nee. Vader ging wel, dan bracht je hier en daar wat heen. Och, er werden jongen uit de Koninklijk. Want er zijn de smeggens een keer, vader brengen ze een keer jam met. Nee, die 2 mechjes. En ja, dan moet ik ergens proberen maar dan had hij toch klaar gekregen. Dat ze een beetje jam hadden op een boterham. Hij was wel creatief? Jawel, hij was iedere dag op pad, hoor. Iedere dag. Ook met melk halen en dronken allemaal melk. En ja, ze waren een beetje, zeikerig toch. Echt pinnig. Het ging toch van hun af, hoor. Maar toen behuurden wij later, dat kregen ze betaald. Maar dat wisten we toen niet. Maar dat weer betaald, hoor. Als ze die evacuees in huis opnemen. En hoe lang had je nog in Deurne gezeten dat je weer vertrok in Deurne? En was je daar toen heen gegaan? We zijn nieuwjaarsdag, toen is er nog een bom gevallen. En toen is Thij Jansen verongelukt. In Deurne? En dat was nieuwjaarsdag. En toen, die vrouw was in verwachting. En
En toen zijn wij gearbeid, ja, zo'n 14 dagen nog. Toen huurden wij dat in IJsselstein de brakken leeg waren. En toen zei de vader, en daar gaan we heen. Daar zullen we eens kijken. Daar zaten 2 broers van de vader. En daar is even heen gefietst. En toen zien we ook meteen, van alle plaatsen waar we bevrijd, zijn we daar ingetrokken. En dat was na een jaar zo, ja. In de barakken in IJsselstein? In IJsselstein. Wat voor barakken waren dat? Huiltere brakken. Die stonden er nog. Ja, het was zo mooi. Och, het was zo mooi. Grootmoeder nog erbij en allemaal bij elkaar nog, ja. Ja. Werd dat toen ook al geholpen door iemand of zo? Want het gaat nog steeds niks. Nee, we hebben gewoon zelf allemaal gedaan. Nee. Die ooms van mij, die hebben ons wel geholpen met verhuizen, want die zaten nog in haar huis. En die hebben ons wel geholpen. Ook spullen gegeven voor aan te trekken. En ja, we hadden ook niks aan de vuur hoor. Grootvader, vaders vader, die leefde nog toen. En die ging klompen halen. Weet ik nog. Schoenen, dat ging nog niet. Dat was nog in de winkel. Dat was ook allemaal kapot hoor. Toen kwam een oom van Jeu dan. Die vrouw, die hij tegen hem gezegd van, want die was er niet zoveel, maar die vrouw die zei, god, we zijn aardburen geweest van hun hoor. Wie was dat? Wie was dat? Hans Driekes. Ja, Ja, was dan Driekes Schoemans. En dan hij gezegd een keer, ja, die zitten er met zoveel en we hebben toch plaats genoeg. We kunnen die toch gewoon hier weer terug naar huis halen. Ja, en tante Lien, die wou dat wel. En toen waren we toch zo verliefd. Oh, we waren allemaal bij elkaar en eigenlijk ook weer kort bij huis. Ja, en toen gingen ons jongens ook mee kijken hoe dat eruit zag binnen. Dan vonden ze wel wat hoor. Alles wat verbrand was, lag er nog. De peert, vijfpeert en zocht die zaad in een struizak waar we aard op sliepen, weet wel, onder bed. Dus daar zat een zoog in, die ook dood was. En de baggen liepen, ja, die waren ook allemaal dood. Zo, die had je net baggen gekregen door. Dat moet toch niet een leuk gezicht geweest zijn? Nee, echt niet. Ja, dat was allemaal dood hoor. Ja. Ja, en stoom bezig hoor. Dat was allemaal aan het vergaan. Het ging een beetje op de lente aan. Het was onderhand februari, want we hebben tot februari zaten we nog in de brakken. Dat weet ik nog. Toen de kerk was. En ik zie 25 februari zie je kerk, toen zaten we er nog. Maar hoe had het leven opgepakt? Ja, toch redelijk goed. We waren weer bij elkaar en er was niemand die ons ontnomen was, zei zijn moeder, maar dat we allemaal toch levendig eruit gekomen zijn. Wat is jou het meeste bijgebleven van die periode van vertrekken uit Venray en weer terugkomen? Ja, dat alles kapot was hoor. Je wist niet meer waar je thuis kwam. Als je rondkijkte, de kerk en je wist niet waar je zelf gewoond had. Dat vond ik zo raar. Ook een akkerweg en dus mijn zessenweg en die Venray, dit was toch allemaal de grote straat. Alles was toch kapot. Dat heb je toch... Dat beeld heb je nog steeds Ja, dat heb ik nog steeds voor me, ja. Dat er eigenlijk niks meer was. Dat er niks meer was. Dat ik tegen zijn vader zei, ja, hoe kan dat toch allemaal? Ja, en we hebben dat vuurwerk gezien, waar daar kost je geen voorstelling meer van maken wat er overbleef. Maar dat je zo dan thuis kwam. Maar toen we in de Noordwoning kwamen, toen gaan we redelijk een beetje goed als de zin. We hebben bedden gekregen, een struizak zeg maar, en waar de jongens op sliepen. En het ging gewoon. Zijn jullie allemaal gezond teruggekomen, inclusief oma? Ja, allemaal. Er is er geen ene
dan ziek geweest is. Was dat een gezegde toen je terugkwam van... Ja, we zien er nog allemaal. Ja, ja. Het vader en moeder had wel eens uitgesproken. Ja, ja, oh ja. Ja, ja. Hoe uiten ze dat? Ja, dat heel weemoedig was. Dat weet ik wel. Wat zijn ze dan? Ik was zo groot dan dat je dat wel weet wel. En grootmoeder die wist nog zoveel hoor. Dan, dat ze toch weer in plaats had, waar ze goed blijven, waar door het zo gaan. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelische Smitfonds.